Denk je dat de film door is Niks, Peter schiet je op met je bek. Je beter een zak over je hoofd heen trekken, niet? Ja, dan ziet hij er beter uit, hè? Dan word je niet echt op je... Ook zonder gaten, Nick. Nee, zonder gaten, want anders zie je die ogen nog. Nick, we wachten. Schiet ook niet op met die jongen, hè? Gaat hij een keertje mee? Mag hij zijn debuut maken? Allemaal om hem heen gaan staan, een beetje dreigen, kijken. Ja, maar